Ja, dames en heren, Business Vision Venray is een ondernemersvereniging voor Venray en omgeving. En dit jaar bestaat die vereniging 25 jaar, met inmiddels ook leden uit Horst aan de Maas. Peter Dirks, zelf afkomstig uit Horst aan de Maas, vertelt over de rol van Business Vision voor de regionale onderneming, maar ook over de toekomst van deze vereniging met meer dan 100 leden. Groot applaus voor Peter. Ja, Peter, de eerste vraag voor de mensen thuis. Wat is Business Vision Venray? Business Vision Venray is een ondernemersclub. Zo noemen we onszelf, geen businessclub. Waar mensen die een eigen onderneming hebben lid van kunnen worden. En die mensen mogen inderdaad uit Bergen komen, uit Deurne, uit Venray, uit Horst. We hebben als standpunt van we hebben de kerktoren van Venray, 20 kilometer omheen. En je bent welkom bij de club als je ondernemer bent. Helemaal goed. Want jij bent zelf ook afkomstig uit Horst. En ik zie hier in de zaal ook wat Horster ondernemers zitten. Zijn ze allemaal lid van Business Vision of niet? Nou, nog niet allemaal. Na vanavond wellicht wel, wie zal het zeggen. Even, wat is jouw rol binnen Business Vision? Ik mag karttrekker zijn van de club, samen met een bestuur. En we bestaan samen 7 personen, daar bestaat het bestuur uit. Oké, karttrekker, oftewel voorzitter. Ja. Helemaal goed. Hoeveel leden heeft Business Vision? Ik zei meer dan 100. Hoeveel is dat exact? Exact is dat een 116 leden. En als ik dan kijk, want in Venray zijn best wel een aantal ondernemersverenigingen. Zijn jullie dan een grote vereniging, kleine vereniging? We zijn een grote vereniging. Ja, de meeste clubs zijn kleiner. En volgens mij, je hebt verschillende clubs in Venray. Een industriële club, Venray Centraal, Venray Onderneemt. Ja. En wij behoren tot een van de grotere. Kijk aan. En jullie willen nog groeien? Ja, we willen groeien. Het is geen must, maar het is wel leuk om continuïteit te borgen. En hoe meer leden, hoe meer inspiratie. Ja, en ik hoorde je net al zeggen, je hoeft dus niet per se uit Venray zelf te komen. Als je de kerktoren van Venray pakt en je trekt daar een straal van 20 kilometer omheen, iedere ondernemer binnen die straal welkom. Ja. Gaan jullie ook actief werven? Of is het zo van, we zien wel wat er komt? Nou, het zit er een beetje tussenin. We werven niet heel actief, dus als het gaat over PR-campagnes of reclames, of dat doen we niet. Wat we wel doen is tegen leden zeggen, nou, als je het bevalt, neem eens iemand mee. Ja. Laat hem ook eens ruiken, voelen en proeven. Vindt hij het wat, dan is hij hartstikke welkom. Ja, want is Business Vision Venray zichtbaar genoeg wat jou betreft? Wat mij betreft niet. Maar na vanavond, nu heb je hier gezeten. Nou, met zoveel kijkers, dat kan niet missen dat we de leden erbij krijgen. Maar het is ook geen doel op zich om heel veel PR te maken of om exclusief te groeien. Maar we willen continuïteit en daar heb je ook verversing nodig van leden. En daar doen we wel onze best voor, maar meestal mond op mond. Helemaal goed. En dit jaar bestaat Business Vision Venray dus 25 jaar. Groot feest? Ja, groot feest. Ja, en dat betekent... ja, het is misschien handig dat je dat even vertelt. Nou, nou, het is alleen voor de leden. Ja. Dus in die zin kan ik het hier wel vertellen. Ben je geen lid, heb je pech gehad. Ben je wel lid, mag je lekker mee feesten. Ja. Op 19 juni hebben we een feest. Oké, dus dat is 1 feest en andere activiteiten. Want hoeveel activiteiten per jaar hebben jullie dan als ondernemersvereniging? 6 ongeveer. Maar ja, we hebben het eigenlijk over de toekomst. Dan worden we wellicht wat meer. Ja. Omdat we ook wat kleinere settings willen organiseren om kennis met elkaar te delen. Maar zeg maar een 6 per jaar ongeveer. Oké, maar ter ere van het jubileum dus 1 groot feest voor de leden op 19 juni. Ja. Helemaal goed, wordt gezellig. Ja, waarom bestaat Business Vision Venray eigenlijk? Wat is de reden geweest dat ooit die vereniging opgericht is? Nou, dat is toch al een poos geleden. En er waren ook wel wat bekenden bij. En die zijn ook nog steeds lid. Jan Jans was erbij volgens mij. En Victor Wijs, et cetera. En die hebben gezegd, nou, we willen in Venray een club organiseren. Die niet per se meteen een belangenclub is. Maar die gewoon van elkaar leert, elkaar ontmoet, elkaar treft. Door ondernemers is die vereniging opgezet en zo is het ontstaan. Ja, en wat is dan het doel van die vereniging? Want het is geen, jullie behartigen geen belangen, zeg je. Wat doe je wel? Nee, dus we zijn geen industriële club die de industrieterreinen belangrijk of het Venray Centrum of whatever. We hebben een heel divers palet aan ondernemers. We hebben eenpitters, mensen met 10, 11, 12, 25 medewerkers. Die mensen zijn op zoek naar kennis. Dus wij organiseren bijeenkomsten waar je kennis kunt halen. Ja. Je kunt van elkaar leren, je kunt een keer van een spreker leren. We gaan op bedrijfsbezoek. Dus het is met name inspireren en kennis uitwisselen. En elkaar leren kennen, want dat is natuurlijk ook altijd een belangrijk onderdeel van de bijeenkomsten, toch? Yes. Ja, je kunt weten erop, hè? Ja, nee, maar goed, je moet net doen alsof het allemaal niet weet, Peter. Ja, dat doe je goed. Maar even, Business Vision Venray is een van de ondernemersverenigingen. Je hebt net gezegd, er zijn er meer. En dan heb je in Venray nog het VOP. En dat leidt nog wel eens tot verwarring. Want er zijn mensen die denken dat VOP alleen staat, de afkorting voor Venrayse ondernemersprijzen. Die zijn er 1 keer per jaar.
Maar VOP staat ook nog ergens anders voor, namelijk? Venray ondernemersplatform. En dat is? Dat zijn 11, 12 verenigingen. En die hebben zich dus verenigd in het VOP. Ja. De VOP heeft weer een commissie aangesteld. En die commissie organiseert de Venrayse ondernemersprijzen. Dus, maar is dat het enige wat het platform doet, het organiseren van die prijzen? Of hebben jullie nog meer? Ja, nou, het is leuk dat je het vraagt. Want we zijn nu onszelf weer opnieuw aan het ontdekken, zal ik maar zeggen. Ja. Op dit moment is het zo dat ze bij elkaar komen inderdaad om kandidaten te leveren voor de Venrayse ondernemersprijzen. En we hebben het nu over, is dat het enige wat we blijven doen? En heeft die club daar dan bestaansrecht genoeg voor? Of gaan we ook andere dingen samen organiseren? Ja. En in dat traject zitten we op dit moment. Oké, in die fase zitten jullie. Ja. Stel dat jullie eruit zijn, nodigen we jullie uiteraard graag uit aan deze tafel om daar weer wat over te komen vertellen. Zeker doen. Ja. Laatste vraag, waarom is Business Vision Venray eigenlijk zo leuk? Waarom is het zo leuk? Ja. Het is een hele relaxe club. Het is niet zo dat we met verkopers of elkaar allemaal dingen proberen te verkopen of aan te smeren of elkaar aan de nek liggen te hegen van ik heb wat voor jou of jij kunt wat van mij gebruiken. Het zijn mensen die elkaar over het algemeen aardig vinden, met elkaar praten en die op zoek zijn naar inspiratie en kennis. Dus laagdrempelig, divers plumage, dus heel gezellig. We doen gezellige dingen. Dus we hebben naast kennis en inspiratie en sprekers die wat te vertellen hebben, hebben we ook gewoon leuke dingen, leuke uitjes. En dat kan wat sportiever zijn of een keer scooter rijden, kano, weet ik wat. Dus de mix is ook leuk van het programma. Helemaal goed. Ik kan me voorstellen dat sommige mensen die nu zitten te kijken door jouw woorden denken, maar daar wil ik ook een keer bij zijn. Wat is de eerstvolgende activiteit waar ondernemers die nog geen lid zijn toch een keer kunnen komen proeven? Ja, dat is de ontbijtbijeenkomst. En Ja. dan hebben we een hele interessante spreker, maar die verklap ik nog niet. Ga even naar de site van BVV. Ja. En daar staat een heel mooi programma voor het hele jaar overigens. Dus de eerstvolgende is een ontbijtbijeenkomst. En dat is op? Weet ik niet. Op een hele mooie datum dit jaar. Op een ochtend. Ja, dat lijkt me met ontbijten wel heel erg fijn. Peter, mag ik jou heel hartelijk bedanken. En ik hoop dat sommige ondernemers die nu zitten te kijken en altijd hebben getwijfeld, zal ik lid worden, nu lid gaan worden. Ja, ik hoop het Dankjewel. ook. Jij ook, Rob. Peter Merci. Derks, dankjewel.